In het kader van de nationale en internationale committering van de Nationale Assemblée aan de bestrijding van rampen zijn er 2 werksessies gehouden. De werksessies zijn gehouden met als doel de bewustwording bij parlementariërs en overheidsstructuren te vergroten ten aanzien van internationale afspraken over rampenbestrijding, zoals het Sendai-raamwerk voor rampenbestrijding. Vandaag, vrijdag 2 augustus 2019, is er in het parlement een workshop gehouden. Tijdens deze bijeenkomst zijn nationale en regionale autoriteiten met ondersteuning van het NCCR aan DNA-leden voorgehouden welke acties moeten worden ondernomen om door mensen veroorzaakte rampen in een gebied te voorkomen. Verder is er besproken hoe de negatieve effecten van natuurrampen kunnen worden verminderd. We voeren nu naar de opening van de workshop in het parlement. We zijn hier allemaal om met elkaar weer van gedachten te wisselen over een voor Suriname bijzonder belangrijke zaak. Deze kwestie van disaster risk reduction, die inhoudt het proberen te voorkomen van rampen die door mensen veroorzaakt worden en het proberen te voorkomen of in elk geval te verminderen van de effecten van natuurrampen. Daar gaat het in totaliteit om. Je gemeenschap meer weerbaar maken voor beide gevallen. Dit is zo belangrijk in de wereld dat internationale afspraken zijn gemaakt en die zijn bekend geworden als het Sendai Framework for Disaster Risk Reduction, waarin er stappen worden besproken en geadviseerd aan landen om te werken naar een gedegen en geïntegreerd plan voor rampen. Een van de bijzondere kenmerken van de bestrijding van rampen en het voorkomen van rampen is dat het uiteindelijk geen zaak is van de overheid. Het is een zaak van de overheid, nationaal, een bijzondere zaak van de regionale overheden en de lokale overheden en van de totale gemeenschap in al die gebieden. Wij hebben tot op dit moment in eerste instantie onze bewustwordingssessie gehad, toen met de DC's, samen met hulp en ondersteuning steeds van het NCCR, die met de DC's regelmatig bezig is. En we hebben een pad gestart om ook voor de leden van DNA en andere overheidsactoren het bewustwordingsproces en de gedachtegang hierover voort te zetten. Deze keer praten we over wat we zouden moeten doen in ons gebied, in ons district of zelfs in onze woonplek om rampen te voorkomen en daar waar wij ze niet kunnen voorkomen omdat het natuurrampen zijn, om de effecten daarvan te verminderen. Verder is er een speciale sectie waar het erover gaat dat soms menselijk handelen het effect van natuurrampen versterkt. En dat staat een beetje ertussenin, want die natuurramp zou misschien altijd komen, maar door de wijze waarop wij omgaan met onze leefomgeving kunnen we het effect daarvan versterken, het negatief effect wel te verstaan. Dat is wat we vandaag gaan doen. Ik weet niet of iedereen zich ervan bewust is in het land dat Suriname een van de landen is die in elk geval wat betreft de klimaatcrisis heel grote risico's loopt. Ons land is echt een van de eerste 10, afhankelijk van uit welke hoek je het bekijkt, zijn we misschien 5 of 9, maar dat maakt niet uit. Het betekent dat we zeer kwetsbaar zijn en in deze eeuw, en nu al, het komt niet echt over 20 of 30 jaar, we zijn constant, lopen we risico, omdat 75 tot 80% van al onze activiteiten, economische zowel menselijke activiteiten, onze mensen wonen in de kustvlakte, onze activiteiten spelen zich af in de kustvlakte voor een heel groot deel. En die kustvlakte van ons is niet echt veel boven de zeespiegel en is kwetsbaar voor zaken vanuit de zee.
Daarnaast weten we dat we niet alleen op water moeten rekenen in deze eeuw, wat natuurrampen betreft, maar dat ook zaken als hittegolven en droogte en dat soort zaken ons te wachten kunnen staan. Dus wat de natuurrampen betreft is Suriname erg kwetsbaar. Wat betreft man-made disasters, rampen door mensen veroorzaakt, wel, daar kunnen we vandaag dus verder over praten. We hebben wat bedrijven en activiteiten die dat kunnen veroorzaken, maar we zijn natuurlijk geen groot productieland waar vaak meer van dat soort risico's zijn. Maar we luisteren naar de deskundigen en naar de mensen die in de regio zitten. Het nationaal rampenplan, zoals we dat uiteindelijk graag hebben, is een proces. De regering of de Nationale Assemblée kunnen niet in hun kantoortje zitten en een rampenplan schrijven. En wij hopen als Nationale Assemblée door deze sessies met elkaar, met de regeringsautoriteiten, met de DC's en nu ook met andere actoren, de bedrijven, waterleiding hebben we uitgenodigd, EBS en zo, staatsolie, die vanuit hun sector ook wat zaken zullen belichten. Wij hopen hiermee het proces te hebben opgestart. Laat het heel duidelijk zijn dat NCCR al heel lang bezig is, ook met de DC's en met de Nationale Assemblée. Maar het gaat meer om de bredere bewustwording via de media, via de leden, omdat we uiteindelijk met die hele samenleving zullen moeten werken. Ik wens iedereen vandaag dus een vruchtbare dag. We gaan informatie uitwisselen en we hopen aan het eind van de dag dus een verslag te hebben dat niet alleen voor het parlement inzichten geeft, maar dat we ook naar de regering kunnen sturen om verder te werken aan het resilient, het weerbaar maken van Suriname voor rampen. Omdat rampen we niet altijd kunnen voorkomen, maar we kunnen misschien wel voorkomen dat ze ons totaal kapot slaan of dat ze ernstige schade toebrengen die heel moeilijk te herstellen zal zijn. Vaak wordt gesteld dat Suriname een gezegend land is. Want we zouden geen rampen hebben in het land, in Suriname. Maar je weet, nergens op de wereld blijven de klimatologische omstandigheden hetzelfde. Het zou bijna nostalgie lijken als we zouden denken dat Suriname ooit zo'n veilig en rustig land zou blijven. Ooit zei een maatschappijleraar tegen mij van de AMS, van overal waar de mens gaat, zit hij te verstoren. Want als het aan de natuur lag, was het altijd wel evenwichtig. Het laat u wel denken aan de butterfly-effect, van wat wij allemaal creëren op één plek en als consequenties de andere plek mogen ervaren. Kennelijk is het ook zo dat als de natuur zich reageert en we het als een ramp zien, is het een rampzalig voor ons, maar niet voor de natuur die zichzelf weer in balans brengt. Wij zijn als samenleving moeten dus onze samenleving inrichten om onze coexistentie met die natuur natuurlijk te waarborgen. En we hebben het prerogatief van ratio om dat te doen voor onszelf. Ik zie alle mensen met ratio, met de deskundigheid hier. Ik hoop dat voor onze samenleving een inrichting dusdanig kan geschieden dat we in de toekomst inderdaad ons in die coexistentie met die natuur, niet als ageren tegen de natuur, coexistentie iets kunnen inrichten dat bevorderlijk kan zijn voor beide. Onze kust is erg gevoelig, dat weet u. Als u gaat inpolderen, gaat u landdaling krijgen, met als gevolg dat de zeespiegel overhand zal hebben. Verandering heeft plaatsgevonden dus toen. Gaan we terug naar Paramaribo, dan komen wij ook heel veel. Plantatie over het algemeen. Die gaan tot aan de kust. Dat gebied is nog steeds verlaten, met een meter tot half meter beneden. Het hele gebied is vol met water. Hier en daar wat mangroven, maar ze kunnen nog niet groeien. Het zijn zaken die van het verleden meegekomen zijn. Als u doorgaat teruggaat even naar Saramaka, dan ziet u ook de kleine kreekjes daar. En dat is nog steeds aan het groeien. Dat deel groeit nog steeds. Omdat daar niet zoveel activiteiten zijn geweest, nietwaar? Gaat u nou helemaal naar het oosten, dan heeft u ook daar weinig klachten over met betrekking tot rampen, met betrekking tot verliezen zodanig. Omdat die activiteiten daar niet hebben plaatsgevonden in het verleden. Dus de historie moet u ook kennen. Ga graven in het archief, dan gaat u zien dat er wat verband is met betrekking tot onze kust. Dat neem je mee, dit heb ik gewoon gefotografeerd. Ik zag een mooie kaart, dus ik maakte een foto van.
Het is allemaal gebieden die in feite aan de orde zijn geweest waar verandering heeft plaatsgevonden. De hydrologie is kapot. Een andere balans is gekomen. En daarbij hebben we niet veel kunnen doen. Maar we gaan door en die keer gaan we ook door met onze rijst aanplanten, met inpoldering enzovoort. Het zijn allemaal zaken die te maken hebben met hoe ga je om met het hele waterhuishouding, met topografie, met vruchtbaar land, met de resources die we hebben. Je gaat het niet onderuit om de resources niet te gebruiken. U gaat de resources moeten gebruiken omdat we daarvan afhankelijk zijn. Dus u heeft een uitdaging. Enerzijds heeft u de resources die u moet gebruiken. Anderzijds weet u, als u dit doet, gaat dat gebeuren. En het is niet nieuw, het staat er. Hier ziet u een paar beelden met betrekking tot zeespiegelstijging. Ik heb gewoon meegenomen daarbij. Het is gewoon een schets, ik heb gewoon gekopieerd. Stormsurge, u weet het, we zitten aan de kust. We hebben te maken met winden die waaien van het noordoost tot oost tot noorden, afhankelijk van welke tijd van het jaar je bevindt. De eerste helft van het jaar heeft u te maken met noordoosten-noorden. En als de winden sterker worden, en die worden op dit ogenblik sterker vanwege verschil in temperatuur en verschil in opwarming, dan krijgt u een opstuwing, omdat de wind een grote strijklengte heeft over de zee en die komt aan. En als dat gekoppeld wordt met nog een zeespiegelstijging dat doorgaat, ik kom nog later op terug, dan ziet u dat die verder doorgaat. En als u de forecasting mag geloven, en u moet geloven denk ik, u heeft geen keus, want u heeft geen andere weg op te gaan, dan heeft u dit te maken. Dus dit is gaande, maar dit is maar eendimensionaal in feite. Ik zeg vaak tegen studenten, je moet proberen driedimensionaal te denken.